Meneer de prorector magnificus, geachte decaan, dames en heren. Staatsrecht is recht dat de staat betreft. En de staat is een specifieke, historische vorm van de politieke gemeenschap, dus een tijdsgebonden verschijnsel. Als de betekenis van de staat verandert, verandert ook de betekenis van het recht dat daarop betrekking heeft. En dat kan niet zonder gevolgen zijn voor de bestudering van dit recht. Dat is het uitgangspunt als ik u enkele hypotheses voorleg over de huidige ontwikkeling in de positie van de staat. Bij huidige ontwikkelingen denk ik vooral aan globalisering en internationalisering, zoals die een bijzonder vorm krijgen in het proces van Europese integratie. De vraag die rijst is of er sprake is van een zo wezenlijk nieuwe context dat de bestudering van het recht dat op de staat betrekking heeft een nieuw denkraam, een nieuw paradigma vergt. Om dat vast te stellen moeten we nagaan wat de traditionele benadering van het staatsrecht is geweest. Hoe werd het object van de studie van het staatsrecht begrepen? Wat waren de typische vraagstukken? Hoe werden die benaderd? We contrasteren deze vragen vervolgens met die waarvoor we ons nu geplaatst zien. Wat ik ga doen is eerst iets zeggen over 19e eeuws staatsrecht. En dan maak ik een heel korte opmerking over 20e eeuw staatsrecht, om vervolgens bij onze tijd uit te komen. De huidige tijd contrasteer ik dan met de 19e eeuw, eerst in algemene termen, om dan het vraagstuk van democratie nader onder de loep te nemen. En tenslotte zal ik uitleggen waarom de staat in de huidige context voorlopig van eminent belang blijft. Wat het Nederlands staatsrecht betreft kunnen we de 19e eeuw laten beginnen in 1795, toen de Staten-Generaal en de provincies een einde maakten aan de Republiek. Dat zou ook aansluiten op wat historici de lange 19e eeuw noemen. Omdat toen echter een periode aanbrak van grote constitutionele instabiliteit, waaraan pas een einde komt in 1813, 1814, kunnen we, als het om een continuum gaat, de 19e eeuw aan die kant van, aan het begin dus, wellicht daar laten beginnen. De lange 19e eeuw die eindigt wat mij betreft, en zoals de historici het ook willen, inderdaad rond het einde van de Eerste Wereldoorlog, namelijk in 1919, met de voltooiing van het algemeen kiesrecht, toen zelfs vrouwen bij verkiezingen mochten gaan stemmen. De staat waar het staatsrecht van de 19e eeuw betrekking op had, was een soevereine staat die het culminatiepunt was van een proces van staatsvorming dat zich vanaf de vroegmoderne tijd afspeelde. Dit proces wordt in de politieke theorievorming geassocieerd met de vredesverdragen van Westfalen, 1648, en wordt daarom vaak het Westfaalse model genoemd. De 19e eeuwse staat beantwoordde aan dat model. De staat was een soevereine territoriale eenheid waarbinnen een overheid over de inwoners exclusief publiek gezag uitoefende. Staten waren naast elkaar staande discrete eenheden die gelijkelijk autonoom werden beschouwd. Het stelsel van internationaal recht beheerste de onderlinge betrekkingen tussen die staten op basis van hun soevereine gelijkheid. En dat internationaal recht waarborgde de interne soevereiniteit van de staten, onder meer door schending van het grondgebied en de interne jurisdictie van staten te verbieden. Object van het staatsrecht en de staatsrechtwetenschap was dan de binnenkant van de soevereine staten, de staatsinrichting, zoals die is vastgelegd in de nationale grondwet. Als er één deze hele periode overkoepelend staatsrechtelijk thema is, dan is het dat van de democratisering van de staatsinstellingen. De grote staatsrechtelijke kwesties waren die van de ministeriële verantwoordelijkheid, parlementair regeerstelsel en het kiesrecht. Ministeriële verantwoordelijkheid werd in de grondwet geregeld, het kiesrecht deels in de grondwet, deels in de wet en het parlementair stelsel geheel en al in de constitutionele praktijk. En dit laatste werd, en wordt door sommigen nog steeds wel, als problematisch beschouwd op grond van de typisch 19e eeuwse gedachte dat het de grondwet is die constitutionele zaken beheerst en regelt. De 19e eeuwse inrichtingsvraagstukken zijn echter niet meer de problemen van deze tijd. Ze zijn opgelost, verworvenheden geworden en voor zover er nog institutionele vragen reizen rond nationale instellingen en democratie, dan hebben die hun dringendheid verloren.
We hebben wel pleidooien gehad voor de gekozen minister-president, gekozen kabinetsformateur, de gekozen burgemeester. Maar die kwesties die zijn eigenlijk grotendeels opgelost. Als u volgende week meedoet aan de verkiezingen, dan stemt u niet alleen op Kamerleden, maar ook op de beoogde minister-president van deze of gene partij. Stel u zich nou voor dat zo'n partij een volstrekte meerderheid van stemmen verwerft. Nou, dan is de koningin toch wel gedwongen, of de Tweede Kamer als die het zelf gaat doen, toch wel gedwongen hun beoogde minister-president, die van de grootste partij, te belasten met de kabinetsformatie. En de commissie Kals-Donner dacht in de jaren 60 dat dat alleen bereikt kon worden door grondwetswijziging. Maar het is nu al het geval. Het kan dus ook zonder. En voor de burgemeester ligt dat eigenlijk hetzelfde. Geen burgemeester kan benoemd worden of aanblijven als hij niet het vertrouwen geniet van de gemeenteraad. Ook daarvoor zijn de grondwet nog de wet beslissend geweest. De praktijk heeft het zo gemaakt. Het is een wat boude stelling, maar het vasthouden aan de 19e eeuwse benaderingen kan in de weg staan aan het begrijpen van de huidige constitutionele ontwikkelingen. En daarmee ook aan het oplossen van urgente vraagstukken. De context is te zeer gewijzigd om zich onkritisch te blijven opsluiten in oude 19e eeuwse denkkaders. Over de 20e eeuw kan ik alleen maar een paar korte opmerkingen maken. Staatsrechtelijk is de 20e eeuw, en vooral de tweede helft daarvan, de eeuw van de grondrechten. Daarin past het dat Jan de Meij in 1983 aan deze faculteit als hoogleraar staatsrecht werd benoemd om een tot op de dag van vandaag belangrijke poot van staatsrechtelijk onderzoek op te zetten, namelijk die betrekking heeft op grondrechten en uitingsvrijheid. De verschuiving van een focus op instellingen naar een focus op rechten van individuen was qua perspectief natuurlijk een omwenteling. Ik beperk me er hiertoe te stellen dat deze een bijdrage heeft geleverd aan een andere verschuiving die we nu in de 21ste eeuw verder zien doorzetten. De hypothese die ik over dit huidige tijdperk aan u voorleg is dat de verhoudingen tussen de statelijke en de andere rechtsordes centraal is komen te staan. Dit valt te verklaren uit de gewijzigde positie van de staat, waarbij sinds enkele decennia de invloed van globalisering, internationalisering en Europeanisering van bijzondere betekenis is. Terwijl het Westfaalse model gebaseerd was op de soevereiniteit van de staat, heeft globalisering de positie van de staat sterk gerelativeerd. Terwijl het Westfaalse model gezagsuitoefening door de soevereine staat waarborgde, heeft globalisering die juist ondermijnd. Ik licht dat toe met hulp van twee plaatjes. In de klassieke opvatting zijn staten onafhankelijke naast elkaar staande eenheden, die door regeringen in de onderlinge contacten vertegenwoordigd werden en zo een internationale rechtsorde vormden op basis van soevereine gelijkheid. Deze werkelijkheid zijn we nu al voorbij. De betekenis van territorialiteit en territoriale grenzen is sterk gerelativeerd. Ieder kan zich eraan onttrekken door middel van internet, mobiele telefonie en dergelijke. Met één klik op de muis staan we digitaal in verbinding met de andere kant van de wereld. Met nog een klik leveren we een dienst. En enkele klikken verder hebben we een internationale geldtransactie verricht. Grenzen vervagen. En internationale contacten zijn niet langer interstatelijk, maar veelal transnationaal, dwars door grenzen heen, tussen private personen, private partijen en overheidsambten onderling. Een veelheid van juridische configuraties ontstaat van publieke, private en hybride aard. Er zijn er heel veel die niet statelijk van oorsprong zijn. Sommige zijn semi-statelijk, sommige zijn semi-privaat, semi-statelijk. Internetdomeinnamen zoals .eu.nl.com en zo. Daarvan zou je van denken, die staten hebben daar iets mee te maken. Dat is niet zo, dat is een corporatie naar het recht van Californië die dat regelt. Die intheffingen, die legt boetes op, die beslecht geschillen daarover. En er is nog wel een adviesorgaan en daarin zijn regeringen nog vertegenwoordigd. Maar dat is eigenlijk een nieuwigheidje. Baselcomité, dat zijn een clubje directeuren van centrale banken, die stellen solvabiliteitseisen aan banken, nog een hele hoop voorschriften die zelf allemaal niet juridisch bindend zijn,
Ooit was dat een pakketje van 36 bladzijden. Het laatste pakket, Basel 3, dat is meer dan 300 bladzijden. Allemaal niet bindend, maar elk land zet dat om in dwingend recht. Dat doet ook de EU. Zo zijn er een heleboel van dat soort clubs over accountancy standaarden. Waar bijvoorbeeld in de rechtspraak van de Hoge Raad naar verwezen wordt. Juridisch heeft het geen bindende kracht in zichzelf genomen. Maar het is toch normstelling. Wat voor gevolgen heeft dit plaatje waarin de staat vervaagt, waarin zich allerlei andere juridische configuraties voordoen, als het ware voorbij de staat? Wat voor gevolgen heeft dat voor ons object van onderzoek? Voor de vragen die we stellen en de antwoorden die we zoeken? Wat zijn eigenlijk de verschillen? Ik beperk me tot het noemen van vier punten. De staat heeft niet langer het monopolie op het recht en rechtsvorming. Constitutioneel rechtelijke vragen doen zich niet uitsluitend voor binnen de staat. Dus staatsrecht is niet meer het enige constitutionele recht. Derde, de verschillende rechtsordes en hun constituties zijn niet meer afzonderlijke van elkaar gescheiden eenheden, maar beïnvloeden elkaar en zijn onderling afhankelijk. En ten vierde, hiërarchie is minder relevant geworden en in sommige gevallen in het geheel niet doorslaggevend. Ik licht elk van deze punten eventjes kort toe. Ten eerste, de staat kan niet langer het monopolie op recht en rechtsvorming claimen. Maar dat was nu juist wel wat in de continentaal-Europese constitutionele traditie de bedoeling was van grondwetten, om te bepalen welk recht wel en niet gold. En recht dat elders in de maatschappelijke betrekkingen gevormd werd, of in de buitenlandse betrekking, transnationale betrekkingen, dat kon slechts gelden als de grondwet of wet dat bepaalde. Een visie die ondersteund werd door het rechtspositivisme van iemand als Kelsen, die de identiteit van staat en recht postuleerde. Maar dat is natuurlijk niet altijd de werkelijkheid geweest. Pluraliteit van gelijktijdig geldende en van toepassing zijnde rechtsordes, die elk onafhankelijk van elkaar claimen geldig recht te zijn, die kennen we al in het naast elkaar bestaan van het kanoniek en civiele recht. Waarbij die twee zich onafhankelijk van elkaar achten, althans ze zijn recht vinden ze zelf, ook als de ander dat niet zonder meer of expliciet erkent. En ook in de context van het koloniale recht werd erkend dat de rechtsstelsels figeerden die niet de statelijke zijn. In de vroege 20e eeuw waren de schrijvers over pluralisme die erkenden en ook rechtvaardigden, vaak vanuit een sociologische achtergrond en belangstelling, dat er niet statelijk recht is, dat wezenlijk recht is. En zelfs wezenlijk is voor de vorming van statelijk recht. In het Franse taalgebied Oriou, Dugy, Gourvitch, in het Engelse Harold Laski, althans in zijn vroegere periode. En in Nederland kunnen we ook de naam noemen van Herman Dooyeweerd. Tweede punt, dat hangt nauw samen met het eerste. Dat was dus het gegeven dat stelsels van funderende normen en beginselen omtrent openbare gezagsuitoefening ook kunnen bestaan buiten de context van de klassieke territoriale staat. Opnieuw kunnen we als voorbeeld nemen, maar dan meer recent, het kanonieke recht. Want tot kort voor zijn afkondiging in 1983 heette het geheel herziene kerkelijk wetboek niet Codex Juris Canonici, zoals het uiteindelijk is gaan heten, maar Lex Ecclesiae Fundamentalis, de kerkelijke grondwet. Meer bekend is natuurlijk het voorbeeld van de Europese Unie, waarvan de funderende normen en beginselen nu vrij algemeen beschouwd worden als haar constitutie. Het derde punt was dat van de interacterende rechtsorders, interacterende constituties. Dat geeft aanleiding tot nieuwe constitutioneel-rechtelijke vragen. Wat is de aard en de structuur van die verhoudingen? Door welke beginselen en normen worden die bepaald? Waaraan ontlenen we die beginselen en normen? Hoe beïnvloeden verschillende rechtsorders en hun constitutionele elementen elkaar? Ik heb erbij een gelegenheid als deze al eens iets over gezegd en ik wijd er nu dus verder maar niet over uit. Vierde punt, hiërarchie. Hiërarchische principes zijn formeel en inhoudelijk leeg. Een hogere norm moet worden nageleefd in plaats van een afwijkende lagere norm, omdat die hogere norm een hogere norm is. Niet om inhoudelijke redenen. Maar in plaats daarvan zien we steeds vaker dat bij onderling afwijkende normen tot een oplossing wordt gekomen op basis van de inherente waarde van de betrokken normen, van de daarmee gemoeide belangen.
formeel bovengeschikte normen kunnen afstuiten op het gewicht van de bij de lagere norm betrokken waarden en belangen. Een voorbeeld uit de jurisprudentie van het Hof van Justitie in Luxemburg is het Kadi-arrest. Daarin bepaalt het Hof dat regels die voorrang toekennen aan internationaal recht, met name op het gebied van vrede en veiligheid, en nu citeer ik, niet aldus mogen worden opgevat dat ze een afwijking toestaan van de beginselen van vrijheid, democratie, eerbiediging van de rechten van de mens, die gelden, die als grondslagen van de Unie worden beschouwd. Einde citaat. Het ging toen om een sanctiebesluit van de VN-veiligheidsraad tegen meneer Kadi. Zo'n besluit heeft volgens het VN-handvest een hogere rang dan elk ander nationaal of internationaal besluit. Maar het hoge, bovengeschikte sanctiebesluit van de VN-veiligheidsraad moest het, volgens het Hof van Justitie, toch afleggen tegen de fundamentele beginselen van de formeel daaraan ondergeschikte Europese Unie. Formele hiërarchie heeft hier dus moeten wijken voor inhoudelijke waarden. En ook de Nederlandse grondwet zelf biedt een voorbeeld. Internationale bepalingen hebben voorrang op Nederlandse wettelijke bepalingen. Maar niet als die in strijd met de rechtszekerheid niet behoorlijk zijn bekendgemaakt. Dat volgt uit artikel 93 en 95 van de grondwet. Rechtszekerheid weegt dus zwaarder dan formele hiërarchie. Dat het oude 19e-eeuwse denkraam van de staatsrechtbeoefening niet meer de vragen van vandaag bevredigend kan beantwoorden, kunnen we nader illustreren aan de hand van de kwestie van democratie zelf. Het thema van de 19e eeuw, maar dan in de 21e eeuw. Het is in de hand van dit thema dat we ook kunnen illustreren dat we weliswaar behoefte hebben aan een nieuw denkraam, maar dat dit nog niet kant en klaar ter beschikking staat. Democratie is juist in de nieuwe context een heel prangende kwestie geworden, een moeilijke kwestie. Maar iets kunnen we daar ook vanuit constitutioneel rechtelijk oogpunt wel over zeggen. In het staatsrecht van de meeste Europese landen heeft men democratie in hoge mate vereenzelvigd met de staat en de staatinstellingen. Toeval wil dat nu net in Nederland vanaf het derde kwartaal van de 19e eeuw tot het derde kwartaal van de 20e eeuw minder het geval was. Democratie was bij ons namelijk gebaseerd op de burgermaatschappij met haar maatschappelijk middenveld. Maatschappelijk middenveld dat nu het grotendeels verdwenen is, we in goed Nederlands de civil society noemen. Ik meld dit omdat dit gegeven mij wel tot inspiratie heeft gediend bij sommige dingen die ik hier zeg. Goed, algemeen werd in het staatsrecht de institutionele vormgeving van politieke democratie gebaseerd op de gedachte dat gezagsuitoefening herleidbaar moet zijn tot een mandaat dat men van de kiezers verkrijgt. In veel Europese landen werd het ideologisch verankerd in theorieën omtrent volkssoevereiniteit, het volk, de natie. Allemaal begrippen die we in de Nederlandse grondwet niet in die zin tegenkomen. Zulke politieke theorieën waren bij ons te omstreden, met name onder protestanten en conservatieven. Vertegenwoordiging speelt bij de staatsrechtelijke inbedding van democratie en democratische legitimatie een centrale rol. Er gaat een representatieve democratische drieslag van kiezer naar volksvertegenwoordiging, van volksvertegenwoordiging naar regering en vervolgens een verantwoordingslijn in de andere richting. De regering is verantwoording verschuldigd aan de volksvertegenwoordiging die de regering daarop kan afrekenen en die volksvertegenwoordiging wordt op haar beurt periodiek bij verkiezingen afgerekend op hoe ze haar taak verricht. Woensdag is het moment. Het is een heel overzichtelijke drieslag die binnen het traditionele staatsrechtelijke denkraam de democratische legitimatie waarborgt. Vooral in constitutionele orders die zich baseren op theorieën van volkssoevereiniteit wordt dit denken strak doorgevoerd. Het is de kern van de jurisprudentie van het Duitse Constitutioneel Hof, het Bundesverfassungsgericht, over het democratieprincipe. Publieke gezagsuitoefening gaat tegenwoordig echter verder dan deze drieslag. Ik illustreer dat en beperk me daarbij met strikt publiekrechtelijke verschijnselen. Wanneer Nederland lid wordt van een internationale organisatie, dan zitten we
in een vierslag, die per definitie dus de afstand tussen de burger en dienstvertegenwoordigende lichamen vergroot. Er blijft wel een band met de democratische drieslag, want verdragen waardoor we lid worden van een internationale organisatie, die moeten in de regel wel door het parlement worden goedgekeurd. Wat betreft de terugkoppeling in termen van verantwoordelijkheid ligt het aanmerkelijk problematische. De organisatie en haar organen zijn in de regel al zodanig geen verantwoording verschuldigd aan nationale regeringen, laat staan aan nationale parlementen. Wat er aan verantwoording bestaat, gaat via de regeringsdeelname in organen van zo'n organisatie. Hoewel soms ook parlementsleden deelnemen aan het werk in zulke organen, is er formeel geen verantwoordingsplicht jegens de nationale volksvertegenwoordiging. Behalve voor wat betreft sommige EU-besluitvormingen laat de Tweede Kamer zich overigens ook wel heel weinig gelegen liggen aan wat de regering doet in internationale organisaties. En het vermogen om dat te volgen zal nog afnemen als het aantal Kamerleden verlaagd zou worden. Ja, er is ook de uitzondering van dat arme Europese parlement, dat wel rechtstreeks gekozen is door de burgers, maar dat bijvoorbeeld door de Bundesverfassungsgericht beschouwd wordt als een intern apparaat binnen een internationale organisatie die EU heet, en dat niet gelijkwaardig wordt beschouwd aan de Bundestag en geen wezenlijke verschaffer van democratische verantwoording aan burgers is. Het is een opvatting waarvoor dit Duitse Hof zich, naar mijn gevoel, in een bocht te veel moet wringen, maar in andere opzichten wel past binnen het denkkader dat dit Hof zichzelf geschapen heeft. Nog problematischer wordt het allemaal als een internationale organisatie op eigen gezag nieuwe instellingen en organisaties gaat oprichten. Zulke instellingen hebben soms wel, maar vaak geen verantwoordingsplicht jegens de oprichtende organisatie. Met name niet als het de bedoeling is de nieuwe organisatie een eigen bevoegdheid te geven of om daaraan de verzelfstandige uitoefening van taken van de oorspronkelijke organisatie uit te besteden. Agentification noemen sommigen dit verschijnsel. Dat verschijnsel zien wij op grote schaal ook binnen staten als er zelfstandige bestuursorganen in het leven geroepen worden, waarvan het de bedoeling juist is dat ze afgeschermd worden van politieke beïnvloeding. Resultaat van dit alles is dat binnen dit denkschema grote delen van de openbare gezagsuitoefening op grond van internationale besluitvorming een adequate democratische grondslag ontbeert. Dat wil zeggen, ze hebben geen legitimatie die gelijkwaardig is aan die van democratische staten. Nog belangrijker is mijns inziens een andere consequentie. Als de democratische drieslag de enige afdoende basis is voor de uitoefening van openbaar gezag, dan kunnen internationale organisaties en hun normen en besluiten helemaal geen echte democratische grondslag verwerven. Nu kan men zeggen dat dit anders is als die internationale organisaties zouden berusten op een rechtstreeks besluit van nationale volksvertegenwoordiging of misschien zelfs van het electoraat zelf. Aan hen wordt zo een constituerende macht gegeven, waardoor in feite een nieuwe politieke gemeenschap tot stand zou worden gebracht, die in zekere zin de oude inhaalt en terzijde schuift. Dit is in wezen de positie van het Bundesverfassungsgericht in zijn oordeel over het verdrag van Lissabon, overigens in lijn met eerdere rechtspraak. Als de EU wezenlijke taken van de staat overneemt, dan kan dat alleen gelegitimeerd worden door een besluit van het Duitse volk in de zin van artikel 146 van de Grundgesetz. Alleen een volksstemming kan een democratische constitutionele basis aan zulke gezagsuitoefening door de EU verlenen. Het gaat dan om een constituerende handeling door het volk als constituerende macht, pouvoir constituant, de gele pijlen op het plaatje. Uitdrukkelijk zegt het Bundesverfassungsgericht dat Duitsland met zo'n handeling, als die ooit zou plaatsvinden, dan wel tegelijkertijd zijn status van zelfstandige staat opgeeft en opgaat in een EU-staat. Dit is geen ondemocratische of destructieve handeling, nee, het is een constituerende handeling waarmee een nieuw politiek staatsverband wordt opgericht bij volksstemming en herstelt in feite de democratie.
democratische grondslag voor dat nieuwe staatsverband. Ik moet hier wel onmiddellijk aan toevoegen dat het Bundesverfassungsgericht toestaat dat zulk gezag in beperkte en afgebakende mate toch door internationale organisaties kan worden uitgeoefend, zo onder zo'n volksstemming. En wel voor zover nationale parlementaire controle over het functioneren van zo'n organisatie daadwerkelijk mogelijk is en geëffectueerd wordt. Hoewel dus eigenlijk een meer omvattende democratisch gelegitimeerde gezagsuitoefening alleen maar mogelijk is binnen de drie schakels van de democratie, kan, als het binnen de perken blijft, dan kan er nog wel een vierde bij komen. Maar zo'n vierde schakel moet wel een hele strakke en sterke binding hebben met de eerdere drie, want daarbuiten is geen wezenlijke gezagsuitoefening mogelijk. We moeten even afwachten, dames en heren, hoe dit aanstaande woensdag door het Bundesverfassungsgericht nader wordt ontwikkeld. Want dan doet het uitspraak over de toelaatbaarheid van een aantal verdragen die de begrotings- en andere bevoegdheden van EU-lidstaten en hun parlementen aanzienlijk beperken. Dat zou in de ogen van het Bundesverfassungsgericht op onderdelen wel eens een te vergaande overdracht van wezenlijke democratische bevoegdheid kunnen zijn. Ik ben ook heel benieuwd hoe dat woensdag afloopt. Een tussenconclusie is de volgende. Globalisering, internationalisering en Europeanisering ondermijnen niet alleen de verticale gezagsuitoefening binnen een staat, maar ook haar democratische aard en grondslag. Gezagsuitoefening in internationale en Europese context ontbeert een adequate democratische legitimatie. Althans, zolang we blijven denken binnen dit in wezen 19e eeuwse denkraam. Is een ander denkraam mogelijk? Wellicht. Ik word gemotiveerd daarover na te denken en daarvoor aanzetten te bieden, omdat de tussenconclusie mij te somber is. Als democratie alleen binnen de staat mogelijk is en internationale normstelling geen democratische legitimatie kan hebben, dan resten er maar twee wegen. Die van een antidemocratisch cynisme of de Noord-Koreaanse weg waarbij we ons afsluiten van de wereld. Aanzetten voor een andere visie, die zijn te ontlenen aan een aantal te signaleren beperkingen in de traditionele benadering. Ik maak daarover maar twee opmerkingen. Eerste set opmerking gaat over verantwoording. Verantwoording wordt namelijk niet alleen afgelegd binnen de klassieke staatsinstellingen. Deze kan ook meer rechtstreeks worden afgelegd jegens burgers en wordt dat in toenemende mate ook. Dat gebeurt door persberichten, jaarverslagen, communiqués, websites, toegang tot documenten, zich blootstellen aan vragen, commentaar, dialoog, kortom, door openbaarheid in acht te nemen. Democratische verantwoording is dan niet een kwestie van gesloten schakels, maar eerder een van openheid. Dat is niet alleen zo voor niet-statelijke actoren, NGO's, bedrijven, vakbonden of publieke instellingen die geen rechtstreeks verantwoording aan zoiets als een nationaal parlement verschuldigd zijn, ZBO's, maar ook voor de reguliere democratische instellingen. Kijk maar hoe het gaat in Den Haag. Inderdaad, democratische verantwoording wordt door de regering afgelegd in de Tweede en in de Eerste Kamer. Maar in de praktijk pas op de tweede plaats daar. Verantwoording vindt allereerst plaats in de pers, voor televisie, radio, de media. Dat is belangrijker dan een plenaire vergadering op het Binnenhof. De wekelijkse persconferentie van de minister-president naar de ministerraad op vrijdag is zo'n vast verantwoordingsforum. Niet de Tweede Kamer is de eerste aan wie nieuwe wetsontwerpen of nieuw beleid wordt aangekondigd. Nee, dat gebeurt op de wekelijkse persconferentie en in het vrijdagse vraaggesprek met de minister-president. Ook ultieme momenten in het parlementair stelsel, zoals ministerscrisis of zelfs kabinetscrisis, spelen zich tegenwoordig af in de media en steeds zeldzamer in de Tweede Kamer. Een besluit dat een minister of staatssecretaris opstapt, wordt eerst meegedeeld aan de pers. Pas later wordt er ook nog een verklaring over afgelegd in de Tweede Kamer, waarbij er gelegenheid is tot debat, buiten aanwezigheid van de betrokken, inmiddels opgestapte bewindspersoon. Zelfs het terugtreden van kabinetten geschiet bij persconferentie en niet in de Tweede Kamer.
Weliswaar wordt in de regel eerst de koningin geïnformeerd, maar een verklaring aan de Tweede Kamer kan wel een dagje wachten, blijkt uit de meest recente praktijk. Met andere woorden, als zelfs in gevallen waarin het gaat om politieke verantwoording door staatsinstellingen de democratische verantwoording kan plaatsvinden buiten de daarvoor geschapen staatsrechtelijke procedures, dan kan dat ook bij niet-statelijke instellingen. Dat impliceert dan wel dat voldaan moet worden aan de voorwaarden voor verantwoording. En dat zijn die van adequate informatievoorziening, toegang tot besluiten en daaraan ten grondslag liggende documentatie, transparantie in besluitvorming, actieve voorlichting, dialoog met belanghebbenden, openbaarheidseisen. Een paar opmerkingen over constituerende handelingen. Zouden dat nou de enige handelingen kunnen zijn waardoor een nieuwe democratische grondslag kan worden gegeven aan nieuw geschapen entiteiten? Aan zulke constituerende handelingen worden in theorieën van volkssoevereiniteit, ook in heel moderne varianten als die van Neil Walker en Hans Lindahl, een enorme betekenis toegedicht als verschaffers van democratische legitimatie. Maar ik ben zelf minder zeker van die betekenis. Waar de pouvoir constituant berust, wanneer die door wie wordt uitgeoefend, wat de oorspronkelijke constituerende handeling of eerste constitutie was. Het zijn interessante en historisch ook heel belangrijke zaken, maar ze zijn niet afdoende om een in het leven geroepen instelling te legitimeren voor latere generaties. Althans niet noodzakelijkerwijs. De staat is essentieel historisch. Dus uiteindelijk moeten we het doen met de situatie zoals die zich onder de gegeven omstandigheden aan ons voordoet. Tabula rasa is ondenkbaar, behalve voor wie denkt dat de Noord-Koreaanse weg begaanbaar is. Uiteraard, het zou prachtig zijn als staat en allerlei rechtsvormende instanties, organisaties, de EU, allemaal waren tot stand gekomen met de volle en expliciete instemming van alle betrokken burgers. Maar helaas is dat zelden zo. En we moeten ons afvragen of dat eigenlijk wel zo problematisch is. Ook grondwetten van volwassen democratische rechtsstaten in Europa zijn tot stand gekomen zonder dat daar een volksstemming of iets dat daarvoor door kan gaan aan ten grondslag lag. De Britse constitutie heeft zich ontwikkeld als een lange reeks snapshots en niet met een constitutionele oerknal waaruit al het andere voortkwam. Dat is de gedachte van die constituerende handeling, de oerknal. En maakt het ons nou veel uit of de Nederlandse grondwet die we nu kennen teruggaat op die van 1814 of 1815? Puristische Duitse collega's die beschouwden de totstandkoming van de Grundgesetz als hoogst problematisch. Vanuit een standpunt van democratische pouvoir constituant was het niet een geheel vlekkeloze bevalling. Er moest worden gerapporteerd aan de bezettende militaire machten, bevelhebbers, die ook een aantal kaders hadden geschetst waaraan men zich diende te houden. En het eindresultaat moest ook nog eventjes aan de goedkeuring worden onderworpen van de geallieerde krachten. Machten. Maar ik denk dat de tijd zelfs geboortevlekjes blijkt uit te kunnen wissen. Wat er wellicht aan tekortkomingen was, lijkt mij namelijk verregaand gedekt door de sterke constitutionele cultuur die men daarna op de Grundgesetz heeft weten te bouwen. De redeeming value of history. Dan de Europese Unie. Hangt het democratisch functioneren van de EU af van de vraag of alle lidstaten een volksstemming hebben gehouden over het lidmaatschap van de Unie? Ik denk het niet. De Britten hebben het gedaan. In 1975. Ze hebben met meer dan 2/3 voor lidmaatschap gestemd. Voortgezet lidmaatschap, want ze waren al lid. Maar alsnog, hè. En intussen hebben 17 andere lidstaten dat gedaan. Soms met nog veel grotere aantallen ja-stemmers. Soms met kleinere aantallen. Maar tot in de hoeveelste generatie is dat eigenlijk legitimerend? Zouden de Britten gebonden kunnen worden door een positief uitvallend referendum van de meerderheid van de bewoners van Europa in andere lidstaten? Zoals het geval zou kunnen zijn bij een Europa-breed referendum. Zoiets als Beieren, dat tegen de Grundgesetz van 1949 stemde, maar zich er toch aan bond omdat de grote meerderheid van andere deelstaten er wel mee instemde. Het antwoord is ten beste zeer onzeker.
Met andere woorden, als staten zonder besluit van een pouvoir constituant legitiem en democratisch kunnen functioneren, dan is onduidelijk waarom dat bij niet-statelijke constitutionele stelsels anders zou zijn. En de enkele grondslag van een constituerende handeling blijkt nog niet een garantie te zijn tot legitimiteit tot het einde der dagen. Beslissender dan constituerende handelingen lijkt mij dus het dagelijks functioneren van de relevante organisaties. En daarmee komen we dan weer terug bij de voorwaarden voor democratische verantwoording die ik al eerder opsomde. Ook al leiden deze opmerkingen mij tot de conclusie dat het oude denkraam dus niet meer kan voldoen, toch zijn met deze opmerkingen de problemen rond democratie en democratisch gelegitimeerde gezagsuitoefening niet helemaal opgelost. Ik noem twee punten die niet opgelost zijn. Eerste is sanctionering en responsiviteit. Wat bedoel ik daarmee? Het gaat dan om de volgende vragen. Hoe kunnen we degene die besluiten nemen en die recht vormen waarmee burgers van doen krijgen, verantwoordelijk worden gehouden als we ze niet rechtstreeks kunnen sanctioneren? Of belangrijker, hoe kunnen we ze anderszins bewegen tot het inslaan van een andere weg dan ze ingeslagen zijn? Een kabinet of een minister kan gedwongen worden tot aftreden. Maar er zijn leden van EU-instellingen of directeuren van zelfstandige bestuursorganen of van Europese of internationale agentschappen waar dat hooguit langs indirecte weg mogelijk is. Een ander punt is dat van het aggregatieniveau van het algemeen belang. Ook dat leg ik even uit. Openbare gezagsuitoefening is gericht op het algemeen belang, het bonum commune, de res publica. Maar voordat we kunnen bepalen waarin dat concreet bestaat, moeten we ook weten in welke context en op welk niveau dat bepaald zou moeten worden. Nationaal, transnationaal, internationaal, Europees, EU, Raad van Europa. Waar moet het gebeuren? Wie zijn de belanghebbenden en hoe bepalen we dat? Zijn die belanghebbenden degene die betalen? Zijn dat degene die door een besluit worden geraakt, die onder een besluit hebben te lijden? Als we niet weten aan wie we besluitvorming kunnen toerekenen, weten we niet wie we verantwoordelijk kunnen houden en kunnen we evenmin bepalen wie recht op verantwoording heeft. Het door juristen tot nu toe wat onderschatte principe van subsidiariteit kan daarbij mogelijk een rol spelen, vooral in termen van eisen die dit stelt aan de motivering van besluitvorming. Maar ook dat zal vanzelfsprekende en politiek omstreden antwoorden niet altijd opleveren. Dit een en ander maakt dat ook in de 21ste eeuw de staat een voorname rol zou hebben te spelen bij publieke gezagsuitoefening. De staat is een geëikte vorm van politieke gemeenschap. De staat is gebleken een relatief hoge mate van legitimiteit te kunnen genieten in Europa. Er is nog een andere reden die maakt dat de staat een hoofdrol zal blijven spelen. Ik doel op het geweldsmonopolie dat de staat claimt. We moeten de ogen niet sluiten enerzijds voor het gegeven dat fysieke dwang niet de enige manier van normhandhaving is. Allerlei andere vormen van al dan niet zachte dwang en verleiding bestaan ook. En zijn soms dwingender. Anderzijds moet ook worden erkend dat onder verschillende omstandigheden het onmogelijk of zinloos is om fysieke dwang toe te passen. Maar dit doet er niet aan af dat het toch nog alleen de staat is die legitiem fysieke dwang kan uitoefenen door middel van politie, justitie en de krijgsmacht. Het geweldsmonopolie van de staat is ongetwijfeld de reden waarom besluitvorming in internationale en Europese netwerken en instellingen omzetting in nationale normen voorschrijft. The global is local. Internationale, transnationale, Europese besluitvorming moet lokaal werkelijkheid worden. Door omzetting naar nationaal recht worden de internationaal afgesproken normen officieel binnen de staat en afdwingbaar. De staat heeft weliswaar geen monopolie over het recht, maar het recht van de staat beschikt wel over het geweldsmonopolie en is daarom soms moeilijk te missen. Ik kom tot een inhoudelijke afronding en vat kort samen. De context van de staat is zodanig veranderd
dat we niet meer toe kunnen met het 19e eeuwse staatsrechtelijke denkraam. Dat 19e eeuwse paradigma onderging al een wezenlijke verandering door de centrale plaats die grondrechtenbescherming van individuen is gaan innemen in de tweede helft van de 20e eeuw. En bovenop deze individualisering komt de verregaande relativering van staat en staatsinstellingen door de verschijnselen die we bespraken. Verschijnselen die in steeds hogere mate de openbare gezagsuitoefening in Nederland bepalen. De oude, in wezen 19e eeuwse denkpatronen vermogen de nieuwe omstandigheden niet bevredigend te verklaren. Maar nieuwe denkvormen voor het constitutionele recht zijn nog in de maak. Bestaande denkkaders vervangen ze niet, maar ze dringen ze terug naar meer beperkte gebieden waarin ze opgeld blijven doen. Voorlopig bestaat er in de veelheid van rechtsordes een grote afhankelijkheid, waarbij het ene stelsel van normen dat van de andere veronderstelt en nodig heeft. Voorlopig zijn er dus goede redenen om niet weg te doen met de staat en het staatsrecht. De staat, die immers dicht bij de burgers beproefde wijze van democratisch gelegitimeerde publieke gezagsuitoefening biedt. En voor wie dus nog mocht twijfelen, ja, u moet woensdag zeker gaan stemmen. Doet u dat niet, dan dreigt de democratische bodem aan de staat en dus een van de belangrijkste vormen van openbare gezagsuitoefening te ontvallen. Intussen zal de kern van het constitutioneel recht voorlopig het staatsrecht zijn, maar niet exclusief dat. De traditionele vraagstukken en instellingen zullen bestudeerd moeten worden in de ruimere context waarin publieke gezagsuitoefening thans plaatsvindt. Daarin ligt een omvangrijk onderzoeksprogramma besloten, waaraan ik hoop de komende jaren een bijdrage te kunnen leveren in onderwijs en onderzoek. Aan het einde gekomen van mijn reden dank ik al degenen die direct en indirect hebben bijgedragen aan mijn benoeming aan de Universiteit van Amsterdam. Op de eerste plaats het college van bestuur dat mij heeft benoemd en de decaan van de faculteit en de benoemingsadviescommissie die mij hebben voorgedragen. Zeer bewust ben ik me van de traditie die mijn ambtsvoorgangers aan deze faculteit hebben gevestigd door de bijzondere betekenis die zij toekenden aan de context van het staatsrecht. Een traditie die teruggaat tot tenminste Struiken. Maar waarvan ook het werk van Van der Hoeven natuurlijk deel uitmaakt. Zo goed als dat van Luc Prakke, die in zijn inaugurele reden van 1974 over pluralisme en staatsrecht de aandacht vestigde op de gevolgen voor het staatsrecht van de veranderde machtsverhoudingen tussen staat en sociaal-economische machten. Het geldt ook voor het werk van Jit Peters, met zijn aandacht voor de politieke en ambtelijke context van het staatsrecht. Ik voel me thuis in die traditie en ik acht het een voorrecht om me daarin te voegen. Mijn vorige werkgever, de Universiteit Utrecht, die heeft mij ongekende mogelijkheden geboden tot academische ontplooiing op gebieden waar mijn belangstelling naar uit is gegaan. Ik zal daarin onderwijs en onderzoek en alles wat eraan te pas komt in Amsterdam dankbaar van profiteren. Graag zal ik bij gelegenheid de Utrechtse toga blijven dragen, al zou dat vandaag mot hebben opgeleverd met de pedel. Zo is mij wel duidelijk geworden. Ik blijf bovendien vertrouwen op de samenwerking met collega's op het gebied van nationaal en Europees constitutioneel recht aan de andere faculteiten in de landen. Nederland is te klein om te denken dat het beste academische onderzoek, en trouwens ook het onderwijs, maar binnen één academische instelling tot stand kan worden gebracht. Ik zie uit naar het werken met studenten en promovendi, de samenwerking in de leerstoelgroep staats- en bestuursrecht, in het bijzonder naast de collega's van de sectie staatsrecht, en op onderzoeksgebied met de collega's in het Amsterdamse Centrum voor Europees Recht en Bestuur, ACELC, Amsterdam Center European Law and Governance, waarin ik al in mei werd verwelkomd. Ik ben ook blij dichter te komen werken bij het redactionele hart van het meest vooraanstaande internationale tijdschrift op het gebied van constitutioneel recht, de European Constitutional Law Review. En ik hoop zo bij te kunnen dragen aan de bestendiging van de hoge impact factor van dit internationale wetenschappelijke tijdschrift. Isa, dank je voor je hulp bij die ene foto met de toga's.
Dank je voor de steun en afleiding die jullie me bieden. Alison, Emma, Lucas, Sophie, Sam, Toby, Clara, Pepijn, Isabel. Op z'n mokums gezegd, jullie zijn mijn mazzel en mijn brogen. Ik heb gezegd,